Het kampeerseizoen gaat officieel vanaf 1 april van start. Dat betekent in principe dat de campings gewoon open mogen blijven als ze zich maar houden aan de landelijke regels. Voor de campings is er op dit moment nog volle onduidelijk. Is het nog wel verstandig om open te blijven? En hoe zorgen we er als camping voor dat gasten genoeg afstand van elkaar houden? Ik denk dat dezelfde maatregelen wel teruggaan. Dus de vaste gasten mij gelukkig al komen. En we moeten eerst 1 juni maar even was. Ik nou naar het RIVM die zei van alles gaat een beetje de goede kant uit. Dan denk ik van misschien over een maand of over 2 maanden, misschien over 3 maanden, dan mij misschien de horeca weer hier. Dan had ik in ieder geval dat wel weer. Maar ja, toeristen, dat werd natuurlijk moeilijk, want dus Rutte had ik al aan jongen van bloem alsjeblieft thuis en gewoon net reizen. Nou ja, dat is geen reclame voor mij natuurlijk. De vaste gasten die nodig op de camping zitten, kunnen in principe eigenlijk geen kant op, omdat alles nou sluiten is. De kantine is net open voor hun, dus ze kunnen net kaarten, ze kunnen net even een patatje heljen of een biertje drinken of wat anders, een bak koffie. Dat gaat al net terug. Het toiletgebouw, daar mensen ze eigenlijk geen broek van. Sommigen hebben geen douche, die meisje dan broek van de douche, maar dat moet ze dan maar even thuis doen. Maar iedere verste caravan die had wel een wc, dus ze kunnen wel naar het toilet halen. Wat echt nog onduidelijk is dat de regering in de toekomst echt subsidies voor het geeft aan de campingondernemers. Ja, ik vreeg het in ieder geval wel aan, want in de winter hak ik nog een biljartvereniging hier. Ik had hier een schietvereniging, vuurwapens gaan ze hier. Daar hak nou ik geen inkomsten aan van. En nu komt als de Peersen komt eraan, de meivakantie komt eraan. Het begint als we met bingo'en, met kaarten en dat soort dingen. Ja, dat mis ik al. En dat is natuurlijk wel omzet die ik mis. Dus dat moet eigenlijk wel wat komen, voor u zeg. Voor de gasten die nog wel besluiten om naar de camping te gaan, is het heel belangrijk dat ze de maatregelen van het RIVM goed blijven volgen. Ja, de RIVM-regels vind ik wel normaal dat die er binnen. Het is natuurlijk een hartstikke gevaarlijke tijd is het nou. Dus hoor alsjeblieft aan de regels van het RIVM, want dan ben we zo gauw mogelijk er vanaf.